Modderdag op de Hommel. Nieuwe kampvuurkuil de Peelspeurders. Het is vandaag 29 juni. Dit is het Pelemaasjournaal. Kinderen spelen graag met zand en water. Op het strand, in de speeltuin, maar ook thuis en op school. De kleuters van basisschool De Hommel genoten vandaag op Nationale Modderdag met volle teugen. De school staat achter de gedachte van Nationale Modderdag. Omdat de kinderen door middel van het manipuleren en het ontdekken met materialen, dus zoals met modder gedaan wordt, dat ze vaak meer kunnen leren en meer eruit kunnen halen als in de boeken in de klas. Ze kunnen zich op hun eigen manier en op hun eigen ontwikkelingsniveau hierdoor beter ontwikkelen. Tegenwoordig zijn de kinderen niet meer veel buiten te vinden. Je ziet ook wel heel veel dat het buitenspelen veel minder is geworden. Ook natuurlijk door de onzekere en gevaarlijke verkeerssituaties. Maar er wordt veel minder buiten gespeeld als dat eerder gebeurde. Wij hopen natuurlijk dat we door dit soort dagen, dat er wel veel meer aandacht wordt besteed aan de modder, het buitenspelen, de natuur. Spelen en ervaren met zand en water is natuurlijk erg leuk. Dat is best wel leuk. En dan word je helemaal vies en is dat niet erg? Nee, want ik heb altijd nog schone kleren bij. En Adam, hoe vind jij dat je zo in de modder zit? Echt heel leuk. Hoe voelt dat, al die modder? Koud. Koud? Is dat koud? En vind jij het fijn om in de modder te spelen? Ja. Ik ben heel veel met modder en water gespeeld. En waarom zie je eruit zo? Wat is er vandaag dan? Modderdag. En vind je dat fijn om in de modder te spelen? Ja. Mag je dat thuis ook wel eens met de modder spelen? Ja. Nee. Mag je dat niet thuis? Nee. Word je dan vies? Ja, ik mag dat nooit. Mijn mama denkt dat ik helemaal vies word van top tot teen. En Lara, heb je iets moois gemaakt van de modder? Nog niet, maar daar ben ik wel mee bezig al. En geniet je van deze modderdag? Ja. En thuis, mag je thuis ook wel eens in de modder spelen? Of kijk je liever naar de televisie? Soms mag ik thuis in de modder spelen. Afgelopen zaterdag nam Scouting de Peelspeurders achter Peppershuis een nieuwe kampvuurkuil in gebruik. Deze middag waren de 150 jeugdleden die Scouting telt te vinden op het naastgelegen veld waar een stormbaan was opgesteld. De brandweer was aanwezig waarmee de jeugd de lucht in kon en de spuitslang mocht bedienen. En uiteraard werd het kampvuurbouwen goed geoefend. Ja, dus vuur is natuurlijk een belangrijk onderdeel voor Scouting. We willen de jeugd toch meegeven, een stukje wat kunnen ze, hè, met in het bos spelen, hutten bouwen, met natuur bezig zijn, natuurproducten. En daar hoort ook een stukje kampvuur bij en kampvuurbegeleiding. Hoe ga ik op een verantwoordelijke manier met vuur om? De plek van de kuil bevindt zich op het uitgebreide achterterrein. De Peelspeurders hebben dit stuk grond in bruiklijn gekregen van Vincent van Gogh. Mede daardoor en de hulp van de Rooische Ladies is de nieuwe plek van alle faciliteiten voorzien. Nou, wij hadden natuurlijk al een vuurkuil, maar omdat we toch ook met de tijd mee willen gaan, we hebben een aantal invalide scouts en het is eigenlijk het idee gekomen om ook voor onze rolstoel scouts de kampvuurkuil toegankelijk te maken. Een aantal jaar geleden zat de vereniging nog op zo'n 130 leden. Inmiddels spelen bijna 150 leden het spel van Scouting dat wordt georganiseerd door nog eens 50 kaderleden. Een groeiende club dus. We laten ons de laatste tijd veel zien, dat vind ik ook heel belangrijk. Jeugd speelt toch minder buiten als vroeger, zeg maar. Computers worden een belangrijk onderdeel. Dus ik denk ook dat ouders het belangrijk vinden dat kinderen toch nog een beetje natuur en buitenspelen meekrijgen. Nou, dat gebeurt bij Scouting en dat merken we ook de laatste jaren, dat we echt in groei zijn. En rond 4 uur werd op spectaculaire wijze de kuil in gebruik genomen. Allereerst met een optreden van, hoe kan het ook anders, een heuse vuurkunstenaar. Na deze voorstelling was het aan Mark Wijs en Leon Minte de eer om het eerste kampvuur te ontsteken in de kuil. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Vrijdagavond om 7 uur is er weer een nieuw journaal te zien.
Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Morgen wordt het zonnig weer. Mogelijk zijn er wat stapelwolkjes. Er is een licht briesje en het kwik stijgt tot zo'n 28 graden. In de loop van de week wordt het tropisch warm met op donderdag maar liefst 36 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot vrijdag.